Ik ben Tjeerd van der Veen. Ze gingen met vregen om mee te werken aan de actie van Praat maar Fries, het ambassadeurschap van Arriva, wat Judas begint. En bij monden van de startschot van deze campagne hebben ze mij dus als eerste dat speltje doen. En dat hadden ze niet, denk ik, omdat ze toch dat ik de meest Friese chauffeur ben. Nou, dat is op zich wel mooi dat ze dat vinden, want dat ik vooral in jou zit. Dus ik ben eigenlijk heel erg gerust dat we deze stap nationaal zetten kunnen. En ik hoop dat we deze actie een soort vertuiging waar zal. Dat zou het mooi wezen als ik het Fries jonker al horen gaan, daar Ron en goed in klinken man. Dank u wel. Naast het aanvoegfries, het academische Fries, is het mooiste van alles is de spontane Friese taal, waar dan ieder de emoties in had en zijn gevoel in had. Dat vind ik mooi. En daarom doe ik even mee aan deze actie.